Je weet dat ding met die twee mannen. Een kroegman vertelde me één dag, dat is zo heel dag. Hij zei 2 jongens het opmaaktijd aangekomen, maar bekende mannen daar bij ons dorp. En je weet dan is van 10 uur van die mensen nog zo komen gegaan. Die middag was dan een stormloop. En dan raken die mensen weer weg, maar die 2 mannen zit. En die 2 mannen gezels. En het lag, je weet, eerst en later nog meer ernstig. En politiek en godsdienst. Ze zijn die Aanse mensen gekomen. En een beetje gekeerd en gegaan. Hij zei, laat aan, er zit nog net die 2 mannen daar. Hij zei, nou zat staan en lees hij maar een boekje, want hij moet nou daar blij tot die kroeg naartoe maken. Hij zei, hoor later. Maar die 2 mannen helemaal nou daar bij die tafel. En nou wil hij daarmee wijzen, je weet, nou stap je zo stil een beetje bij hulle voorbij nie. Die staan hier bij die venster, ik kijk je maar zo bij die venster naar je leven. Nou hoor, waar hoor alleen, maar hij zei die ene. Hij zei die ene, hij zei die zo tanden. Ja, die een snak niet. Hij zei, Tolla, je zal mij nog niet geloven. Dat is mannetjes wat zeker zo 35, 40 jaar oud is. Toen hij, of in die 33 droogte.